wat dan precies zou u nog willen veranderen met deze coalitie? Nou, ik zou eigenlijk nog een heleboel dingen... Nee, maar aan die hypotheekrente bedoel ik. Nou, dat gaan we goed met elkaar bespreken. Maar wat zou u willen? Nou, in ieder geval wil ik dat het zo geregeld wordt... dat de sterkste schouders, dus de mensen die het meeste verdienen... die hebben nu het meeste voordeel aan de hypotheekrenteaftrek. Maar daar zou ik graag iets aan willen doen. Stel dat je PvdA-lid bent. Die zijn er nog steeds. Of je stemt op die partij. Of je overweegt om dat misschien weer een keer te gaan doen. Ja. Dan zou je toch willen weten, waar staat mijn partij? Nou, dat hebben we in ons verkiezingsprogramma gezegd. Ja, maar daar moeten we niet van op aangaan. Want in uw verkiezingsprogramma heeft u het ook niet over de AOW gehad. Nee, dat klopt. En we hebben ook... En wat u over de AOW had, was handen af van de AOW. De crisis stond ook niet in... Precies. Dus maak nou eens duidelijk, als u zegt van... ik wil die hypotheekrenteaftrek meenemen in al die taboeplannen... en u, fractievoorzitter van de Partij van de Arbeid... zou het liefst willen dat het hierop uitkwam. Nou, ik zou het liefst willen dat de mensen met de hoogste inkomens... er hier niet meer gebruik van... of althans niet op de mate waarin dat nu gebeurt. Stel nou dat u zou zeggen... alle huizen van boven $1 miljoen... daar gaan we bijvoorbeeld de hypotheekrenteaftrek beperken. Daar zijn we al mee bezig. Daar zal de woningmarkt er niet van instorten. Nee, maar dat hebben we ook al gedaan bij het crisispakket. En dan maken we er 9 ton van. Nou, dat zou kunnen. Als er nu een rechtskabinet had gezeten... dan zou de maatregel gewoon keihard zijn geweest. Iedereen van 67 naar boven. Wij hebben er juist voor gezorgd dat bijvoorbeeld mensen... die op hun 60ste werkloos raken... gewoon op hun 65ste een fatsoenlijke uitkering krijgen. U wordt door meneer Brinkman links gepasseerd. Want die zegt gewoon op 65 maar kijk, die wil het betalen met allerlei dingen... waar wij gewoon niet voor kiezen. Dus laat dat helder zijn. Het is een keuze. Annemarie Rakhorst, duurzaam ondernemen. U heeft een ingenieursbureau, hè? Klopt. U adviseert de Club van Rome. Onze panden draaien op duurzame energie. We wekken meer energie op dan dat we gebruiken. We halen vieze, vervuilde lucht binnen in de stad als Amsterdam... en we geven dat weer schoon terug aan de stad. We gebruiken regenwater voor de volledige watervoorziening in ons laboratorium. En daarmee los je eigenlijk een heleboel problemen op. Hè. En dan stoot je amper CO2 uit. We hebben helemaal niet het besef dat we daar nou zo... Meneer Brinkman heeft het besef nu ook nog niet... dat we er iets aan moeten doen. Het heeft ook wel een beetje te maken met die treurige boodschap... die steeds uitgezonden wordt. Nou, dus hoe minder je beweegt en hoe minder dat je doet... hoe beter je bent voor het milieu. En waar het eigenlijk om gaat, is dat er heel veel kansen liggen. Als je het hebt over CO2 en dat soort zaken... ja, met alle respect, daar geloof ik gewoon niet in. Maar hoe kunt u daar nou niet in geloven? In CO2? Denk je dat het niet bestaat? Ik geloof niet in de opwarming van de aarde... door een verhoging van de CO2. Die fossiele brandstoffen zijn eindig. En dat is een politiek... Gelooft u dat wel? Of zegt u nou, die fossiele brandstoffen... dat is volgens mij een complot. Die zijn helemaal niet eindig. Die worden aangevuld door kabouters ergens. Maar hij heeft wel zijn huis geïsoleerd. Het gaat over wat wij consumeren. En volgens mij wilt u heel graag door blijven consumeren. En juist om door te blijven consumeren... moeten we naar andere oplossingen toe. Dat heet nu een cynisch hoofd. Kernenergie. Wat u nu heeft, dat heet een cynisch hoofd. Vier kerncentrales erbij in Nederland. Ik zie zo'n wolkje van lul maar raakmeisje. Zie ik er zo een beetje zo boven staan. Nou, volgens mij was hij wel een beetje... dacht hij alleen maar wat een kittig ding. Maar verder was het helemaal... Ik keek jou toch niet aan? Ik keek haar aan, toch? Jij hebt een mooie blonde vrouw aan de overkant. Gina, de gedroomde dochter van mijn ouders. En mijn zus, dus ik hou van haar. Hoewel ze altijd alles beter weet. Het is gebaseerd op de columns uit de FIFA van Martje Fleur. Als je daar trouwt. Ja, dan gaat meteen de camera heen. Ja, dat is waar. Nou, ik ben zelf niet zo angstig. Ik leef de droom die ik me vanaf kinds af aan gedroomd heb. Dit is het leven wel wat ik me nabij geambieerd heb. Nou, het had iets gelukkiger gekund, maar verder komt het redelijk in de buurt. Het is echt een onwijs leuk karakter om te spelen. Ik bedoel, ik kan me er volledig in uitleven. En, het is echt een heel leuk meisje. Ja, vind ik. Ben jij een Viva-meisje in de zin van dat je dat blad altijd las? Of leest? Nee. Nou, nee, eigenlijk niet. Waarom niet? Flair, denk ik. Nee, ik ben geen damesbladenlezer. Nooit geweest ook. Maar ik ben toch een vrouw geworden, dus dat is wel... Waait het je allemaal wel een beetje aan? Nee, helemaal mensen niet. altijd zeggen, wat ben je toch leuk, wat ben je toch grappig en wat doe je dat toch Ja, maar goed? dat zeggen mensen helemaal niet. Nee. Zeggen ze dat niet? Ik ben de Mariette Hamer van de acteerwereld. Ik ben een plastic maar dat is voor mij wel een compliment, geloof ik. Ja, zo heeft ze het ook bedoeld. Och, nee, ik word ieder interview met mijn imago geconfronteerd. Dat zou u toch ook wel eens hebben, vrees ik. Althans, ik heb best gelezen. Nee, maar ik vind dat jij een leuk imago hebt, dus. Ik vind uw imago ook geweldig. Fantastisch, Kijk, we hebben vrienden aan tafel. Nou, nee, maar dat is... God, jeetje. Zou u eigenlijk minister willen worden? Ik? Ja? Nou, dat is absoluut niet sprake. Nee? Nee. Dat is een belofte?
Luister, ik doe me ontzettend mijn best om het werk in de Tweede Kamer goed te doen. Jawel, maar u zegt verkiezingen en uw partij staat erg hoog in de peilingen. Dus stel dat uw partij gaat regeren, dan wordt u geen minister. Daar ga ik natuurlijk absoluut niet op in. Laten we gaan naar Oeruzkan, want daar bent u geweest. De veiligheidssituatie is dramatisch verslechterd. We hebben cijfers gezien van IED-aanvallen. Dat zijn bermbomaanvallen. Die zijn buitengewoon omhoog gegaan het afgelopen jaar. Casualties, gewonden en ook doden zijn het afgelopen jaar ongelooflijk omhoog gegaan, ook in Oeruzkan. Als wij dat land helemaal een democratisch land willen maken, dan zijn we daar over 100 jaar nog bezig. En we moeten ons beseffen dat we dan een land totaal aan het bezetten zijn.